Hoi, Marinka van Eet Paleo-je. Nou, we gaan vandaag een heel lekkere salade maken met spekjes, radijsjes, een heel zomers gerecht. De ingrediënten die we nodig hebben zijn 100 gram spekblokjes, 150 gram zwarte olijven, een hele bos radijsjes met het blad en 1 komkommer. Nou, ik begin eerst met het uitbakken van de spekblokjes. We hebben dus 100 gram nodig. Je hoeft eigenlijk geen vet in de pan te doen, want er loopt al genoeg vet uit de spekblokjes. En in de tussentijd ga ik de groenten snijden. Zo, met de spekblokjes in de pan kunnen we nu de radijsjes gaan snijden. We gebruiken zowel de radijsjes als het blad. De radijsjes die gaan we in kwarten snijden. Die gaan we straks lekker meebakken met de spek. En de blaadjes doen we er zo meteen ook bij. Je zou de blaadjes ook kunnen bewaren voor in een ander gerecht. Je kunt ze ook rauw eten. Ik zelf vind het niet zo heel lekker. Maar daarom heb ik besloten om ze gewoon lekker bij de spekblokjes en bij de radijsjes mee te bakken. Dan krijgen ze een heel andere, wat zachtere smaak. Dan wordt het echt heel lekker. We beginnen met het snijden van de radijsjes. Ik snij eerst even de onder- en bovenkant eraf, zodat ik ze daarna makkelijk in kwarten kan snijden. Nou, de spekjes beginnen al lekker uit te bakken. Dus je kunnen de in kwarten gesneden radijsjes erbij. Nou, door de radijsjes zo mee te bakken, karamelliseren ze een beetje. Dus dan worden ze minder bitter van smaak. Het blad gaat er zo meteen ook bij, dus dat ga ik eerst snijden. De radijsjes hoeven maar een paar minuutjes mee te bakken. Ik kan nu het blad erbij. En dit roer je er nog ongeveer 1 minuutje doorheen. Gewoon net zodat het wat zachter is geworden. En daarna is het eigenlijk al klaar. De spekjes en radijsjes zijn klaar. Dan gaan we nu de komkommer snijden. Die vormt eigenlijk verder de basis van een salade. Eerst halveer ik hem in de lengte. En daarna ga ik hem eigenlijk in lange repen snijden. En uiteindelijk maak ik er blokjes van. Ik heb hier alvast wat komkommer in een bord gedaan. Ik ga er wat radijsjes met spek bij doen. En daarna gaan de olijven erbij. En dan is eigenlijk de salade al klaar, zoals je ziet. Ik denk dat ik er ongeveer 10 minuutjes mee bezig ben geweest, meer is het niet. En zo heb je eigenlijk heel snel zomermaaltijd op tafel gezet. Nou, nog wat olijfjes erbij. Zo, dan is de salade klaar. Ik heb hier nog 1 portie, die ga ik straks nog op een bord doen. En dan lekker gaan eten. Je kunt hier nog wat citroensap op doen als je het lekker vindt. Ik vind het zelf niet per se nodig, maar het maakt het net iets frisser op.